Een staande rechthoek op benen met bril en een potlood achter het oor knipoogt en danst. Achter een tekentafel zit hij te tekenen tot hij zijn potlood in de hoogte steekt. Een liggende rechthoek mikt in een te hoog urinoir. De rechthoek steekt zijn potlood op en het urinoir hangt plots lager. Een bol kijkt angstig om zich heen in een volle voetbaltribune. Dan komt de rechthoek en een lachende bol zit ineens in een aparte glazen tribune. Een wolkje waggelt met een looprek over kasseien, tot de rechthoek een vlakke weg voor haar tovert. Alle figuurtjes lopen achter de rechthoek die zijn potlood als dirigent in de lucht steekt. Een vijfhoek drukt aarzelend op één van de vele knoppen van een blender. De inhoud spat in het rond. Met zijn potlood geeft de rechthoek de blender één grote, ronde knop. Een staande rechthoek kijkt angstig rond in een gebouw vol trappen. Met zijn potlood vormt de rechthoek het trappenlabyrint om tot een gebouw met een lift en één enkele trap. Een driehoek tokkelt rustig op zijn computer, terwijl anderen wegvluchten. Als de rechthoek een zwaailicht tevoorschijn tovert, holt ook de driehoek weg. Alle figuren lopen in de maat van de muziek achter de rechthoek die zijn potlood als een dirigent in de lucht steekt. Een rechthoek met blinde stok struikelt bijna een trap af. Een figuurtje grijpt hem tijdig vast. De rechthoek met potlood tovert een leuning bij de trap. Een chauffeur parkeert zich nip tussen twee auto's. De kinderstoel met baby gooit hij door het dakraam op de stoep. De rechthoek zorgt voor een parking gereserveerd voor gezinnen, waarna hij wegwandelt en over een steen struikelt. De rechthoek met benen in het gips rijdt in een rolstoel een discotheek binnen waar de anderen staan te dansen op een verhoogd podium. Met zijn potlood tovert hij het verhoogde podium weg. Alle figuurtjes lopen achter de bebrilde rechthoek in zijn rolstoel aan. Ontwerpen voor iedereen, zo vroeg mogelijk, voor zoveel mogelijk mensen, van bij het eerste concept. Dat doe je zo. Mensen centraal, gelijkwaardig en zelfstandig, keuze in gebruik, makkelijk te begrijpen, aantrekkelijk design, geschikte afmetingen en gebruiksruimtes.